christenen. Vrijheid voor de christenen. Vrijheid voor de christenen. Vrijheid voor de christenen. Stop ISIS. Stop ISIS. Stop ISIS. Stop ISIS. Wij zijn Nasrani. Wij zijn Nasrani. Wij zijn Nasrani. Wij zijn Nasrani. Dank u wel. Graag geef ik nu het woord aan de bisschop van de Syrische Orthodoxe Kerk in Nederland, Mor Polycarpos Augin Aydin, om tot u te spreken. Graag voor zeden. Geachte dames en heren, Shalom Aleichem. Sinds lange tijd zijn wij getuige van verschrikkelijke conflicten in het Midden-Oosten. In slechts enkele jaren is een land als Syrië tot aan de rand van de achtergrond gebracht. En nu dreigt ook Irak en religieuze verdeeldheid en onder te gaan. Verschillende kwetsbare minderheden, waaronder praktisch alle christelijke gemeenschappen, leven in situaties die erger zijn dan de ergste nachtmerries en worden steeds fanatieker vervolgd. Onder de christenen zijn er inmiddels tienduizenden gewelddadig om het leven gebracht en meer dan 1,5 miljoen op de vlucht. Christenen vormen sinds bijna 2000 jaar een integraal onderdeel van het religieuze en culturele mozaïek van het Midden-Oosten. Het is de bakermat van het christendom, waar zij thuis horen. Ze hebben in de loop der eeuwen veel bijgedragen aan de ontwikkeling van cultuur, wetenschap, economie en welvaart van de regio. Een Midden-Oosten zonder christenen is eenvoudig geen Midden-Oosten. Vele christenen zijn inmiddels weggevlucht en leven in den vreemde. Hier in Twente vormen wij Syrisch-Orthodoxe christenen een grote gemeenschap. Wij hebben zelf veel van dit leed ervaren en dat is de reden waarom wij hier vanmiddag zijn samengekomen. Wij willen de Nederlandse samenleving laten weten dat wij er zijn, dat wij Nederlandse burgers zijn die die rampzalige situatie in Syrië en Irak diep raakt, dat wij er ons niet bij neerleggen. Wij doen een beroep op onze medeburgers, onze medechristenen, onze bestuurders, politici en regering om hun stem te verheven. Want de internationale gemeenschap, de Verenigde Naties en ook de Europese Unie hebben de macht om veel aan deze situatie te veranderen. Ik roep hen namens de Syrisch-Orthodoxe Kerk en al onze christelijke broeders en zusters in de Midden-Oosten op om zeer deze situatie aan te trekken. Het onnoemelijke van 100.000 christenen is geen toevallige schade van de internationale politiek die men eenvoudig kan negeren, maar een schande voor de mensheid en een blamage voor elke zichzelf respecterende samenleving. Maar wij doen meer dan actie voeren. Wij geloven dat God met ons is, dat Hij met alle mannen en vrouwen van God wil is en dat in zijn liefde de bron van vergeving en verzoening ligt.
Daarom bidden wij voor het herstel van de vrede. Bidden wij voor de veilige terugkeer van de vele ontheemden naar hun huis. Bidden wij voor de genezing van het diepe trauma waarmee zoveel mensen nog jarenlang moeten leven. Wij bidden voor de ontwrichte samenleving in het Midden-Oosten, voor de eerbiediging van de rechten van de mens, voor de religieuze vrijheid van alle geloofsgemeenschappen en voor internationale hulp bij het lange genezingsproces dat nodig is. Een vredig en welvarend Midden-Oosten is geen bedreiging, maar een zegen voor de mensheid. God, geef dat dit zo mag zijn. Dank u wel. Tot ziens.